Hey mensen, welkom bij een nieuwe game video op het Game Kanaal. Ja, en jullie hoorden hem net misschien al. Hier is hij weer, Mert HB! Zal ik je eens wat vertellen? Vertel. Weet je nog dat wij GTA 5M roleplaying, hè? Ik weet niet precies hoe je het moet noemen, maar dat wij dat hebben gedaan de vorige keer? Dat herinner ik me. Ja, dat weet ik nog wel. Ergens, in het verleden. Ja, dat vonden mensen dus blijkbaar heel erg leuk. Vonden mensen dat leuk? Hey, wacht, dan heb ik een idee. Laten we dat voor deze video dan nog een keer doen. Wat? Dat is echt super spontaan. Dat hebben we echt niet van tevoren bedacht. Nee, ik heb helemaal geen scherm met GTA voor me staan. Ja, wij gaan vandaag dus roleplaying doen met Mo en Geertje. Zo dadelijk vallen de camera's helaas uit, want ik zie dat de batterij bijna op is. Dus jullie moeten het zonder doen. Nee, tuurlijk niet. We gaan wel de camera's uitzetten, want dat is leuker. Want dan zie je echt Mo en Geertje in-game. Moet je mijn lichaam zien? We moeten dit fixen, Dylan. We kunnen niet zo... Dit kan niet. Ik heb alle opties van die torso en die shirts geprobeerd. Maar dit is nee, wat eruit kwam. Nee, dat kan niet. Anders had je nu armen. Je had die torso moeten veranderen. Had ik gedaan? Ik heb al... Nee, je hebt shirt veranderd. Heb je torso ook veranderd? Oké, weet je wat? We gaan naar een kledingwinkel en laten we het snel fixen. En armen trouwens. Laten we dit snel fixen. Dit noemen ze letterlijk fail RP, yeah. Waar is die kledingwinkel? Oh, hier rechts. Go. Nee, dat is links. Dat is links, Mert. Waarom zeg je dan rechts? Ja. Ik zeg... Wat? Ik zeg je moet naar rechts en jij gaat naar links en dan geef je mij de schuld. Laat me uitstappen. Netjes parkeren. Oh. Auw. Moet ik netjes parkeren? Nee, dat moet helemaal niet. Ik wil die kleding aan en rap. Godsamme, man. Ik wil toch een partij gek hier? Nee, dit is gewoon hetzelfde, Mert. God, dit is toch echt niet normaal? Jij. Je moet je torso veranderen. Bro. Ja, dit is mijn torso, let op. Kun je mij zien? Ja! Kijk, dit. Ja. Wat voor iets dat werkt? Dat maakt niet uit. Ja, niks werkt! Hier, niks. Niks werkt! Hier, kijk, wat is dit? Nee, maar het komt omdat je nog een laag eronder hebt. Ik wil geen laag eronder, maar ik wil een kogel aan. Nee. Doe dat weg! Dit spel! Ik wil dit spel niet meer spelen. Hier, dit! Ja! Zwart is je! Zwart! Perfect! Geertje was basic die dag en hij heeft gewoon een zwart t-shirt aan. Ja, oké, prima. Dames en heren, het heeft even geduurd, maar Geertje en Mo kunnen nu toch echt in deze server gaan. Ik wens jullie heel veel kijkplezier. Wederom, Geertje! Je kan! Hey Mo. Oh, zwerver. Waarom zie je eruit als een junk? Weet ik niet. Dit kostuum heeft Dylan voor me uitgezocht. Ik vind het wel leuk eigenlijk. Heb je al geflasht? Kijk hoe je eruit ziet. Maar ik vind het wel leuk. Je ziet eruit alsof je 30 jaar in een ICT-kamer hebt gezeten, man. Ik vind het niet aardig. Oh, hou je bek dicht. Kom, we gaan ruilen. Dit is een nieuwe auto. Ja, deze heb ik geleend van een mattie. Hij is een beetje kapot volgens mij. Wat zeg jij? Hij is kapot. Hij is niet kapot. Hij is sukkel. Niet aan die stuur draaien! Niet draaien! Laat! Laat! Dat is zwerver! Laat! Hij rijdt niet, Mo. Tuurlijk rijdt hij niet. Dat is... draai nog één keer aan die stuur. Wacht. Hé, bro. Ik moet jou even iets... stap eens even uit. Je moet even deze voorkant zien. Kom eens. Je pet is weg, man. Luister, wat zei ik net tegen jou? Niet die stuur aanraken, toch? Ik zei toch tegen jou, niet draaien! Au! Oké, dan, niet meer bril. Draaien. Mijn bril! Waar is mijn bril? Fuck die bril, kom zitten. Nee, ik wil een bril. Wat doe je die wikkelen zo? Ik moest even een bril halen. Ik ben klaar om te rijden. Maar... Je hebt gewoon... Ik zei tegen jou, niet draaien aan ja, de stuur. Ja, maar Mo, hij rijdt niet. Hoe rij ik met het ding? Ik zei tegen jou, niet draaien aan die stuur. Die banden slijten. Ja, maar Mo... Ik ga jou nog één klap geven. Kom hier, ik ga jou nog één klap geven. Kom, stap uit. Ik ga jou nog één klap geven. Ik blijf draaien als je nu niet gaat zitten. Ik blijf draaien. Ik ga jou...
Stap 1 is, je gaat naar mij luisteren, snap je dat? Ja. Je gaat nu die eerste stuur loslaten, banden recht vooruit. Recht vooruit. Recht vooruit. Wajo, hey, wat ben je met kapot schief, hè, broer? Ik probeer het! Je drukt koppeling in en rem in. Ja. Je pakt die sleutel vast. Ja. En je drukt op die R-knop, daar, rechts van de stuur. Oké. Okay. Wow! Oké. Okay. Wow. Hey! Stop! Oh! Wajo, wat doe jij? Mo! Je hebt die wagon kapot gemaakt! Nee, hij is toch heel! Hey, oh! Hey, stil! Oh! Stap uit! Stap uit! Ah! Oh! Mo! Mo! Stop! Mo! Oh! Laat! Til je voet op! Geen gas! Gas los! Okay, gas los! Oké. Wow, joh, je had mij bijna doodgemaakt, dat sukkel! Wat is het? Ben je Mogol? Ha? Ben je Mogol? Sorry, man. Kijk wat je hebt gedaan, die hele waggie. Je hebt van 2 koplampen 1 koplamp gemaakt. Maar ik wil even rijlessen. Ik heb nog maar een uurtje. En ik betaal hier wel nu voor, en anders sta ik hier weer de hele tijd stil. Maar nu ga jij dubbele betalen, vriend. 3 dubbele, plus je gaat deze kost op jouw verzekering nemen. Mijn verzekering? Verzekering, ja. Weet je wat dat is? Ja. Dan ga jij die verzekering bellen, je gaat zorgen dat ze mij betalen. Niet gassen! Oh. Nu ga je eerst langzaam die koppeling omhoog laten komen. En ja, een beetje bijgassen. Oké, daar komt ie. Langzaam omhoog laten komen en bijgassen. Ja, laat maar doorrollen, langzaam! Sturen! Ja, ik stuur! Welke kant moet ik links, op? Links! Ga naar links! Zo! Atjap, naar links! Links! Zo! Juist hem! Oké. Okay. En nu rustig. Oh. Juist, ga rechtdoor. Oké. Okay. Rechtdoor, oh, die stuur recht! Oh. Niet zo hard! Oh. Niet zo hard, rustig. Gewoon tranquilo, rustig rijden. Oké. Hier, ja, waar, kijk over je schouder, rechtdoor. Kijk over mijn schouder, ja. Ja, rijdt door rood, ah hond. Dit is toch geen rechtdoor, Chappie. Oh, wat rijdt hij hard? Jij hoeft hem niet bij te houden. Rustig. Je rijdt door rood, dat sukkel. Oh. Remmen. Oh. Remmen nu. Bro, stop. Remmen. Ik moet weg hier. Remmen! Stap uit, ze komen! Remmen! Stop! Oh jee! Stop, je hebt het verneukt! Was dat? Je hebt het verneukt! Blijf stilstaan, niet bewegen! Blijf stilstaan! Oké, politie gaat komen! Ze gaan vragen stellen! Blijf stilstaan! Oh my god! Wat gebeurde hier? Ik reed gewoon iemand aan, of niet? Je reed iemand aan. Die man is waarschijnlijk zwaar gewond. Oh mijn god. Oké, daar is die. Oh jee. Oh mijn god. Oké. Okay. Oh mijn god. Blijf rustig. Ja, heer, je mag even uitstappen. Sorry? Blijf rustig, Geertje, niet uitstappen. Blijf even uit het voertuig stappen. Oké. Blijf niet uitstappen, blijf rustig. Wat moet ik doen, nou? Meneer, u mag even de motor uitzetten en uit het voertuig stappen voor ons. Druk op de R-knop. Motor, oké. Ik ben een beetje paniek. Ja. Rustig blijven. Oké. Agent, ik kan het uitleggen. Mijn naam is Mootje. Mootje van de buurt. Ik ben van de rijschool Gitaar en... Dit is mijn leerling Geertje. Ik ga hyperventileren. Niet hyperventileren, rustig ademhalen. Oké. Okay. Hij verloor een beetje de controle. En toen kwam er een klein ongelukje. Er is gelukkig niks aan de hand. Meneer, u mag even doorrijden. Oh my god. Ja, nee, ik heb wat last van mijn linkerknie, maar dat is het wel. Oké, gelukkig. Was meer, er is niks aan de hand. Ja, ik vroeg me vooral wat de reden was waarom u mij aanreed.
Nee, hij is leerling. Ik ben hem rijles aan het geven. Hij is gewoon... Ja, excuses meneer. Meneer, mag ik dan even uw Ryan-kenteken bewijzen, zodat ik kan verifiëren of u dat werkt? Dit waggie is van een vriend van mij, van een mattie. Meneer, u mag er even instappen en doorrijden. Oh, oh mijn god. Oh, ja, ik. Oh jee. Meneer, u mag ook even doorrijden in de Audi RS6. Als we laten kloppen, meneer, dan mag u het vervolgen. Ik raad u wel even aan de voorbumpers schoon te maken. Er zitten wat bloedspatters op. Dat is van een konijn. Dus ik raad u toch even aan om het zelf stuur over te nemen. Want volgens mij is uw leerling behoorlijk overstuur. Hij is choppy, je ziet toch aan hem. Meneer de agent, zeg eerlijk, als jij naar hem kijkt, zie je toch choppy of niet? Wat? Daar kan ik geen orde over, meneer. Meneer, zeg eerlijk, kom op, is hij chop of niet? Ziet hij uit als chop, ja of niet? Goed, meneer, ik wens u fijn. Meneer, ziet hij uit als chop, ja of niet? Ja, antwoord. Meneer, mag ik voor de volgende keer wel vragen of u een L op het voertuig wil zetten, zodat wij zien waarom dat het een leerauto doen? Is? Dan kunnen auto. Wij zien dat dit een leerauto is. Ik heb schaad, broer, ik plaats niks op die auto. Mo, laat geef het nou je bek dicht. Oké. Heer, ik wens jullie nog een fijne dag. Fijne dag, heren. Dankjewel! Fijne dag. Hier is super. Oh mijn god! Door jou had ik bijna mijn licentie kwijt. Oh mijn god! Ga je luisteren naar wat ik zeg vanaf nu of niet? Ja? Niet in paniek raken! Rustig rijden! Rustig rijden. Weet je wat rustig is? Je moet één keer niet hyperventileren, snap je dat? Ja, maar ik reed tegen een politieagent, Abo. Ik heb schaad, al reed tegen een astronaut aan op de maan. Ik heb schaad, jij moet gewoon doen wat ik zeg. Oké. En het belangrijkste is, je moet niet hyperventileren, weet je waarom? Nou? Geef jij maar eerst de goede reden, ik vraag jou toch waarom of niet? Oh. Omdat, als je ademhaling overstuur is, dan bestaat er een kans dat je je kracht verliest. Fout. Jij stinkt zo erg uit jouw bek, als jij hyperventileert, dan komt die geur nog meer naar mij toe. Ik moet een beetje huilen. Dat komt door die knoflook uiengeur die je hebt gegeten, aan viezerik. En nu maar rustig rijden. Rustig zeg tegen jou. Oké, terug, we gaan kerenopdracht doen. Kerenopdracht, rustig. Nee. Keren, de EU, niet EU, gewoon U. U. Zo, oh. Dat is een O, U, zo. Terug. Zo. Terug, ja, nu rechtdoor. Oeh. Ga maar rechtdoor. Is het rood? Langzaam. Is het rood? Dit is rood. Wacht je. Ben je kleurenblind of zo? Ja, maar die staat zo ver weg, die stoplicht. En mijn bril die moet weer gecontroleerd worden op een nieuwe sterkte. Dus dit is nogal lastig. We gaan nu hier rechts parkeren. Oh mijn god, dan ligt hier iemand op de grond, Mo. Hey, wacht even. Heren, passen jullie even op. Oh, dan ligt hier iemand op de grond. Ja, heren, zou die om het lichaam heen willen rijden en wegvliegen? Oké, ga een beetje om hem heen. Rustig! Remmen! Ja? Rustig! Oh. Nu naar links sturen, naar links! Meneer, wel... Links! Ja, ligt dus het beter als u zelf even het stuur overneemt. Oh. Stap uit, Agertje! Ja, door jou zitten we in de problemen, stap uit! Rustig, remmen! Remmen! Ja, je mag wel afstappen, hoor! Remmen! Rem! Rem! Oh! Wat doe je? Oh! Rem! Laat die voet los! Haal van de gaspedaal af! Oh mijn god! Oh mijn god! Haal van die gaspedaal af! Ja, doe even rustig, man! Sorry meneer, hij is mijn leerling, hij kan nog niet rijden. U heeft prijsvol. Dat is wel grappig, man. Meneer, even rustig aan de kant. Pas op, deze leerling kan niet rijden. We zitten in een rijlesauto. Alsjeblieft aan de kant. Dit is heel moeilijk nu, want ik zie rechts en links niks meer. Achteruit. Ja. Ga je vooruit. Oké. Vooruit! Oké, er staan allemaal mensen. Naar rechts. Oké. Naar rechts hier. Okay. En dan rechts van die paaltjes. En je gaat rustig rechtdoor. Oké. Rustig rechtdoor, rustig. Niet vol gas, gas. Er kwamen allemaal mensen aan, Mo. Ja, tuurlijk komt er mensen aan. Kijk hoe jij rijdt. Ja, nou, ze stonden allemaal om me heen. Dat maakt het wel lastig om te rijden, dat snap je wel. Ja, je gaat hier nu naar rechts. Ja, naar rechts. Kijk over die rechterschouder, moet je even kijken. Iedereen, wow, Mo! Ja, precies. Alles valt hier kapot. Maakt niet uit. Kan gebeuren. Oh nee! Je gaat om die paal heen. Niet over! Ja, dat is moeilijk. Kijk hoe die. Nou, die heeft geen rijles gehad bij jou, Mo. Die heeft sowieso geen rijles gehad. Rechtdoor. Ja, rechtdoor. Maar ik ga even zeggen dat ze rijles moeten nemen, hoor. Nee, ze gaan jou kapot. Wat doe jij, Azwerp? Zo,
Jongens. Wie schat je uit? Jongens, jullie kunnen misschien beter rijles nemen, want dit gaat niet goed. Kunnen jij je rijden of zo? Ik ken toevallig iemand. Deze jongen kan niet... Staan blijven. Deze jongen kan niet rijden, dit is de eerste rijles. Jij staat daar achter dat rood licht aan het rijden. Ik rij achter je, duwt vol uw remmen. Hij is meneer Laster, dan... hij is een leerling, hij is bezig met de rijbewijs, dus ja... Ja, dat interesseert me geen klote, hoor. Je gaat me een schadevergoeding betalen. Maar meneer, u heeft een helm op, dus in principe maakt het niet geluid. Hé, dat interesseert me niet, mat. 1000 euro nu. Wat? 1000 euro. Ik zou zeggen 2000. Mo! Voor de schrik. Wou nou netjes 1000 euro. Ja, je moet die man gaan pieën. Wat? Luister, meneer met de helm. Hij kan jou 1500 euro geven, is dat goed? Hoeveel? 1500. Maar hij vroeg 1000. 1500 en die... Dan nu, ja, zullen we er geen verdere sancties aan geven. Maar Mo, hij vroeg eerst 1000 en... Nou ja, is het maar ineens... Die 500 is voor mij, die 500 is voor mij. Ja, oké, is goed. Zo, ik stuur jou even een tikkie op. Nee, ik mag niet mijn telefoon pakken als ik achter het stuur zit. Dit is zeker een test, niet hè, bij de hand doen, kneus. Mo, ik heb die pas gisteren aan jou meegegeven. Hier, je hebt hem. Ja, Geertje, ik heb voor jou betaald. Super. Oh, gelukkig. Kom. Ja, Melde, ik zou zeggen, fijne dag en de volgende keer uitkijken. Ja, dankjewel. Goedendag, Arthur. Stap in, Geertje. Ja, oké. Mo, ga jij rijden? Ik ga rijden, tuurlijk ga ik rijden. Ha. Oké. Heren, fijne dag. Fijne dag. Was gedaan, doei. Het was mijn genoegen. Ze zijn niet zo aardig hier, Mo. Tuurlijk zijn ze niet aardig. Je hebt die man zijn bumper kapot gereden. Oh, dit was de rijles voor vandaag, Amati. Oh, nou top. Wil je zien wat je hebt bereikt vandaag? Wil je zien wat je hebt bereikt? Het ging best aardig voor... Wat aardig? Kijk naar die voorkant van die bakkie. Ja, het kon erger. Safi, broer, geen probleem. Ik zorg wel dat het van jouw rekening wordt afgeschreven. Ja? Zet de volgende les maar in je agenda alvast. Oké, wanneer is dat? Dat de volgende keer. Oké, maar wanneer is dat? Volgende week. Welke dag? Woensdag om 3 uur. Oké. S'nachts. S'nachts? Ja, overdag heb ik geen tijd. Om 3 uur s'nachts. Woensdag. 3 uur s'nachts. Is genoteerd. Nou Mo, hartstikke bedankt maar weer. Het was een wijze niet les. Niet vettig maar praten, zei ik. Au! Au! Mo! Tot de volgende keer! Zo, oké. Dat was een avontuur. Dit was echt een avontuur, ja. Mo heeft mij bijna... Hij is hier nu net boos weggelopen. Oh ja, Geertje moest huilen. Hij is hier net huilend weggelopen. Ik weet niet wat er is gebeurd. Ik zat gewoon beneden pizza te eten. Maar het was wel mooi. En vonden jullie dit nou ook mooi? Klik dan even op het duimpje omhoog. Want bij de 40 likes gaan we dit nog een keer doen. Maar dan in een echte rijlesauto. Hoe vind je dat nou? In een echte rijles. Dan gaan we fixen dat er een echte rijlesauto komt. En dan gaan we daarin rijden. Of zullen we het echt moeilijk maken? Zullen we het ze echt moeilijk maken? Kijk gewoon hoeveel de vorige heeft. De vorige heeft 6700 likes. Wat zou ik zeggen? 10.000 likes? Zullen we 10.000 likes? Ja, dan gaan we gewoon meteen hem. 10.000 likes. En dan gaan we gewoon dit nog een keer doen met Geertje en Mo. Maar dan in een echte rijlesauto. Deal, oké. Vergeet je niet te abonneren op het gamingkanaal van Mert. Linkje staat in de beschrijving. Abonneer je ook op dit kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Zet die notificatie aan. En dan wil ik Mert heel erg bedanken voor het meedoen. En ik wil jou ook bedanken. En ik wil natuurlijk Mo en Geertje ook bedanken voor het meedoen. Jongens, bedankt als jullie dit horen. En dan wil ik jullie bedanken voor het kijken. En tot de volgende keer maar weer. Later!